Hier is de vertaalde tekst op Nederlands. Muziekproducent en componist Hans van Hemert overleden. Muzikaal erfgoed van een visionair. De muziekwereld heeft een van haar meest creatieve geesten verloren. Hans van Hemert, een gerenommeerde muziekproducent en componist, is op 75-jarige leeftijd overleden. Sinds het begin van de jaren 70 was van Hemert een bepalende figuur in de Nederlandse muziekwereld. Hij werkte samen met tal van artiesten en liet talloze hits achter, die zowel nationaal als internationaal successen vierden. Zijn vermogen om pakkende melodieën te combineren met hoogwaardige producties, maakte hem tot een gewilde naam in de branche. In de tijd dat Van Hemert actief was, revolutioneerde snelle schakelingen van muziekstijlen en de ontwikkeling van pop op de radio en televisie zijn productie- en compositietechnieken. Branchecollega's uitte hun spijt en waardeerden zijn levenswerk dat generaties van muzikanten en componisten inspireerde. Een bron uit de muziekindustrie merkte op dat zijn creativiteit en passie voor muziek altijd onvergetelijk zullen blijven. Bovendien werd opgemerkt dat zijn invloed op de Nederlandse muziekscene ook in de toekomst voelbaar zal blijven. Veel fans en collega's lieten hun diepe verdriet blijken en spraken hun rouw uit op sociale netwerken. Een voormalige collega van Van Hemert verklaarde dat hij altijd een bron van inspiratie voor jongere talenten was geweest. Zijn toewijding aan muziek en zijn onvermoeibare werk in de productie zullen door iedereen die hem kende, worden herinnerd. Hier is die vertaling des tekstes in het Nederlandsche. Ook de grote successen die hij met zijn werk heeft behaald, blijven onvergetelijk. Hans van Hemert laat niet alleen een indrukwekkende lijst van hits achter. Maar ook een nalatenschap van talenten die hij heeft gesteund en die hij nog steeds zal hebben. Door zijn onvermoeibare passie voor muziek heeft hij een hele generatie gevormd. Het verlies van zo'n uitzonderlijk talent wordt door velen als een groot verlies voor het culturele landschap beschouwd.